Moes Tattoo, die bolle vieze tatoeëerder, heeft met zijn crew ons uitgedaagd om te gaan bowlen. Bowlen, een kegel en een bal. Wij gaan die shit gewoon winnen, want de verliezer die moet een play schoonmaken hier op de zaak. En ik kan je één ding zeggen, shit is niet kosher. Wij gaan winnen. De zaak versus Moes Tattoo Bowlen. Hey, deze boy kan niet eens spellen, man. Hoe de fuck gaat die bowlen, man? Psst, met een O of met een E? Huh? Ja. Ik ga ze pakken. Ze zijn van mij! Rangen van de zaak? Het is een gedaande zaak. De zaak versus wie ook weer? We hebben één probleem hier zo in mijn team. Deze man, die is er niet. Maar, kom eens. Kom. We hebben hier een Rus. Krent Bolshevik. Задерня, сукла, є крен божевік, мус тату, є ле тату, жукто трня, бролинга, сукула, страйк, душ гладіям, вустай, що прудня, піпа, колу, шрака. Та це генух. Кому роб? Москва, бежна, дурдяць. Ja, we zijn aangekomen bij de bowling salon. Het gaat helemaal los, het gaat gebeuren. Moes versus de zaak. En zoals we net al zeiden, de verliezer moet het toilet schoonmaken. Dus in het heet van de strijd gaat het erop spannen. Blijf hangen, blijf kijken. Zich gaan leus. Het is gewoon zo, ik was aan het winnen, het ging ineens zo graag fout, nou en dan gaan we opnieuw beginnen. Man. Ja, ik ben een slechte verliezer, ja. Maar ik ben aan het winnen nu. Hey, ik heb gehoord dat die boys van Moes allemaal in een broek plassen van verdriet als ze van ons verliezen. Ja, klopt. This is for Mother Russia. I must break them. Aandacht trekken en niet goed spelen, weet je. Fuck, heb ik daar nou. Toppetje. Hoeveel punten? Eén kegeltje maar. Kijk, hij weet wat hij zegt. Oh, ze is zwaar, fam. Geen nou verschil tussen hem en mij. Die bal is echt leuk. Dat bolle die pak, snap ik wel. Maar dat jij die pak, snap ik niet. Die is te zwaar. Zeg het. Dit is waar! Oh, ja hoor! Wat zei je? Niks. Wat zei je? Je bent aan het verliezen, hè?
Even die concentratie gebroken. Heerlijk gewoon. Je was dat helemaal in gewoon. Je bent echt een vies mannetje, hè. Gewoon heel veel concentratie. Maar maakt niet uit, joh. Wacht maar. Hé, die is te zwaar voor jou, man. We moeten eigenlijk kappen, weet je. Kankerhinderlijk. Moes, ik hoorde dat je laatste worp heel goed ging. Wat heeft hij gegooid? Hij had er twee keer nul, had hij. Nee, jij bent ook echt een vieze rekker. Gewoon een stukje vieze rekker, jongen. Gewoon een vieze rekker. Heeft en ik weet dat het vieze rekker zijn, want die V7, jongen. Oké, de situatie is zo. Laatste worp op een potje. 10 punten achterstand. Dus het moet een strijk zijn of een spare. Anders borstelen. Borstelen. Maar nu zie je anders zelf wel. Dus we gaan maar uit de concentratie halen, hè. De homo's. Ik speel volgens de regels. Zie je? Zie je dit? Op het moment dat ik gooi, gewoon weer tegen me zeggen, hè. Wat een fucking vieze speler, zeg. Sabote. Ah joh, dikke. Nee, zo werkt dat niet, man. Ik weet niet wat ze geflikt hebben, maar ik was aan het winnen. Toen was iets met de computer. Weet je wel? En toen moest je opnieuw beginnen. En er is iets aan de hand, maar ik kap ermee, man. Ik ga naar huis, man. Yeah. Mensen, nog altijd welkom op de zaak. Zoals je ziet, wederom de zaak. De grote winnaar. Nee, in de battle tussen Moes, Tattoo. Nee, man. En ons. Nee, we hebben gewonnen. Moes hebben we de keuze gegeven. Of we doen nog een potje. Maar als je dan verliest, dan heb je dus twee toiletten die je moet schoon schrobben. Maar dat zag hij niet zo zitten. Kijk zijn hoofd en kijk mijn hoofd. Winnaar. Loser. Meekomen, doe maar voor je weg komen, jongen. Misschien ook strijk. Strijk. Kom op. Even meer te zuipen. Tommy, we staan achter, man. Staan we echt achter? Tom. Ja. Hoeveel punten? 13. 13. Hoeveel kegels zijn er? 10. Strijken. Dat gaat niet lukken. Hoeveel punten staat de zaak achter? 24. Dus jullie gaan voor het gelijkspel. Loser. Wat gaat er nou door je heen, Moes? De laatste bal. Nou ja, weet je dat dan ondanks wat hun vals spelen, dat we dan toch gewoon weer terugkomen. Gewoon hard. Echt hard. Dat flikt elke keer, hè? Die stink Aladdin. Wat flikt die? Aladdin, jongen. Wat gebeurde er dan? Afspelen, ervoor staan. Maar kijk even naar die score. Moes Tattoo heeft een totaal aantal punten gescoord van 144. Ja, maar kijk, dat is weer sabotage geloof, nee, ik weet nergens van. Die vrouw. Dus je wou zeggen. Jij wou ook gek. Je wou zeggen dat dit sabotage is. Hier ben je het niet mee eens. Nee, joh, fuck off, ik stond er niet bij, ik heb niks gezien. Nee, daar ben ik niet mee eens. Oké. De zaak heeft namelijk 138 punten, dus dan doen we gewoon samen het toilet als je het er niet mee eens bent, oké? Okay? Gaan we weer! Nou, zoals je net hebt gezien, hebben we lekker potje gebold. En hebben we verloren van de heren van Moes Tattoo. Alleen krent Bolshevik hier zo, onze oude dronken ex-KGB'er. Die heeft nog niet het minste idee of hij gewonnen heeft of verloren. Dus ik heb net even met Moes gepraat. En Moes gaat hem overtuigen van het feit dat hij verloren heeft. Dus dat betekent dat hij het toilet gaat schoonmaken. Even kijken of het lukt. Kom, check hem. I want to break free.